Aanstaande vrijdag beginnen scherp om 7 uur 's avonds met een nieuwjaarsconcert. Ik noem het maar het nieuwjaarsconcert 2019. Een plek waarin mensen elkaar de beste wensen kunnen geven. Met een muzikale omlijsting van Saxomania. En Saxomania is een blazersensemble met pak een beetje 8 blazers en 1 slagwerk ook. En die gaan 4 sets spelen eigenlijk, maar ook met een beetje een goed doel. Want Saxomania is een stichting, een fondation. En het geld wat zij verdienen op zo'n avond, dat gaat naar het instrumentenfonds. En daarmee betalen ze ook gratis lessen voor kinderen die graag muziek willen maken, maar dat zelf niet kunnen betalen. Dus wij betalen ze gewoon netjes, we verdubbelen het ook. En we hebben afgesproken als de mensen ervan genieten en ze geven het voor je, dan gaat het ook weer naar het instrumentenfonds. Nou, ja? Wat kunnen ze deze avond krijgen eigenlijk? Lekker eten, sowieso 3 gangen. Daar gaat zo Cor-Jan iets over vertellen. En we beginnen dus met een openingsset zeg maar zeggen, van 1 minuut of 20. Nou, ik heb het al gehoord, het spet het werkelijk gewoon fantastisch. Dus ik laat die waterval ook lekker aan, want de muziek gaat er dwars overheen. En daarna komt eigenlijk de eerste gang en die gaat Cor-Jan vertellen. Dat is onze nieuwe kok. Mensen kunnen hem nu ook gelijk leren kennen, onze nieuwe kok op het eiland. En ja, vanaf nu is hij er iedere dag voor zowel het ontbijt, de brunch, de lunch en het diner. Maar wat ga jij maken, Cor-Jan? Ja, inderdaad. Ik heb een 3-gangen menu. Een beetje een thema van muziek. Ik dacht iets met noten natuurlijk, muzieknoten. Dus we hebben een lekkere salade met gebakken nootjes en spekjes met serraneham en geitenkaas. Een lekkere dressing. En dan het hoofdrecht een symfonie van zalm met bietjes. De beat. En een risotto kroketje. En als dessert heb ik een notenbalk met allemaal gerechtjes, zoete gerechtjes. Dus dat is een beetje het idee erachter. Oké, ik weet niet wie die uitnodiging wil geven. Aan wie? Aan iedereen die van muziek houdt. Aan iedereen die graag samen wil komen om elkaar de beste wensen te geven. En lekker eten natuurlijk. We moeten hem vooraf reserveren? Heel graag. Even bellen naar 700 3978. Doe nog een keer. 700 3978. De prijs houden we heel redelijk. Want we verwachten eigenlijk meer van de fooi. Dus de prijs is gewoon standaard 37,50 voor de 3 gangen. En tussen iedere gang is er een set van het blazersensemble.